Afgelopen weekend kwamen de bezoekers weer massaal naar IJsselstein. Op het affiche stond de 27e editie van het punk, hardcore en metalcore festival Jera On Air. Nou, we hebben sowieso weer, zoals je inderdaad ook kunt zien, zeg maar, heel veel verschillende dingen gedaan. Nieuwe dikke bands neergezet, grote headliners. We hebben dit jaar bijvoorbeeld als nieuw een silent disco bij de Moshpitaal, zeg maar. Dus het is een beetje een grap op het hospitaal gebeuren waar eigenlijk zustertjes rondlopen, mensen insmeren, mensen een beetje verkoelen, zo'n dingetjes. Ja, noem maar op. Met name als Sum 41, de Heideroosjes en Parkway Drive verwachten Jera On Air zo'n 22.000 bezoekers gedurende de 3 dagen. Het is niet helemaal uitverkocht, maar we zitten er wel tegenaan. Als je de camping ziet, die is al een stuk groter dan afgelopen jaar. En die staat eigenlijk gewoon weer helemaal vol. Dus ja. Het kwik steeg zaterdag naar ruim 33 graden, maar de festivalorganisatie was voorbereid op het warme weer. Ja, zeker speciale dingen tegen de hitte, want ik denk dat het vandaag de warmste dag van het jaar is tot nu toe. Dus ja, er zijn zoveel mensen, er wordt veel bier gedronken, etc. Dus we moeten ze ook verkoelen. We hebben extra schaduwplekken verzorgd, we hebben extra gratis water op de toiletten. Mensen mogen ook een flesjes mee naar binnen nemen, zodat ze die kunnen vullen, dat ze gratis water krijgen. We hebben, misschien dat je het erachter dadelijk kunt zien, een paar van nevelwanden. Zodat mensen een beetje onder de nevel kunnen zitten. En ja, zo'n dingetjes allemaal. Voor de organisatie is het belangrijk om open te staan voor nieuwe ideeën. We proberen ieder jaar in ieder geval te verbeteren ten opzichte van het afgelopen jaar. Natuurlijk, we hebben altijd een evaluatie na het festival. En dan ga je kijken wat was leuk, wat was niet leuk, hoe kunnen we misschien aanpassen, andere dingetjes doen. En zo proberen we eigenlijk ieder jaar toch wel te vernieuwen. Want ja, we willen gewoon nieuwe dingen, anders wordt het saai, zeg maar. Dus ja. We won't suck your dick.